Hallo, ik ben Jeff Arnouds, productmanager bij FarmDesk en in deze video neem ik jullie graag mee in de voermanager. Goed voermanagement heeft een enorme impact op zowel uw technische als uw economische prestaties. Reden genoeg om hier als veehouder voldoende aandacht aan te besteden. Ik ben mij er goed van bewust dat ransonering een vrij complexe materie is. Daarom hebben wij enorm veel aandacht besteed in FarmDesk om dit complexe proces op een zo visuele, interpreteerbare manier mogelijk weer te geven. Een rantsoen is en blijft een theoretische benadering. Die theoretische rantsoen moet elke dag opnieuw vertaald worden in het voeren van uw totale veestapel. Daarom hebben we in FarmDesk naast de rantsoenmodule ook een voerlijstmodule waarin dit proces vereenvoudigd wordt zodat u in de praktijk er dagelijks gemakkelijk mee aan de slag kan. Hiervoor hebben we trouwens ook de FarmDesk app ontwikkeld. Als u er op deze manier regelmatig zelf mee aan de slag gaat, ben ik ervan overtuigd dat u als veehouder stap voor stap meer inzicht krijgt en op deze manier ook een betere gesprekspartner wordt voor uw voeradviseur. Laten we er samen een keer induiken. De voermanager in FarmDesk bestaat uit 4 modules. Mijn voeders, de rantsoenen, voerlijsten en marktprijzen. Ik start bij de pagina Mijn voeders. Mijn voeders omvat een lijst van de voedermiddelen aanwezig op uw bedrijf. Aan de linkerkant zijn dat de voeders van eigen teelt, aan de rechterkant zijn dat de aangekochte voeders. Het belangrijkste onderscheid tussen de twee is de kostprijs. Waar dat voor aangekochte voeders voor de hand spreekt, moeten we aan voeders voor eigen teelt een kostprijsberekening toekennen. En dat doen we via deze instellingenknop. In deze lijst zie ik alle teelten die ik op mijn bedrijf heb. Kijken we bijvoorbeeld naar de snijmaïs, dan staat die standaard ingesteld op 18 ton droge stof per hectare. Ik kan deze aanpassen naar 19 ton droge stof hectare, omdat ik weet dat dat de opbrengst is op mijn bedrijf. Verder heb ik de verschillende kostenposten nodig om tot een kostprijsberekening te komen. Standaard worden alle cijfers ingelezen op basis van betrouwbare informatie, voornamelijk op basis van onderzoek van Wageningen Universiteit. Zo staat de aanlegkost op €565 per hectare, de bemestingskost op €182 per hectare en zo verder. Op mijn bedrijf is mijn kostprijs voor de oogst en de bewaring €535, dus deze kan ik eenvoudig aanpassen en ik klik op opslaan. Elk voedermiddel van eigen teelt dat nu wordt toegevoegd aan mijn lijst zal automatisch luisteren naar de kostprijsinstellingen die ik zo net heb ingegeven. Verder ziet u dat er bij sommige voedermiddelen een icoon Eurofins bij staat. Dit is heel handig. Indien u een machtiging tekent, komen alle analyses vanuit Eurofins automatisch in FarmDesk binnen. Klik ik bijvoorbeeld op deze snijmaïs, dan zie ik dat vanuit die analyse de kengetallen, VEM, FOS en dergelijke meer automatisch ingelezen zijn. Ik kan ook nieuwe voedermiddelen gaan toevoegen. Hiervoor gebruik ik deze knop. En moet ik eerst kiezen of het een voedermiddel van eigen teelt, dan wel een aangekocht, dan wel een voedermiddel dat vers gras is. Vers gras wordt op een iets wat aparte manier behandeld in FarmDesk. Hiervoor zal u als veehouder zelf niet de voederwaarden moeten invullen, maar deze worden automatisch toegekend op basis van het seizoen, de locatie en het weer op uw locatie. In dit voorbeeld zal ik een aangekocht voeder toevoegen. Standaard worden 276 voedermiddelen getoond. Dit is eigenlijk de voedermiddelenlijst vanuit het CVB en op basis hiervan kan u gaan kiezen. Wij maken in FarmDesk onderscheid tussen 5 categorieën: ruwvoeders, vochtige bijproducten, enkelvoudig krachtvoer, mengvoer en additieven. Filter ik bijvoorbeeld op enkelvoudige krachtvoerders, kan ik gaan zoeken op gerst en voeg ik dit gerstmeel toe. De voederwaarden van dit voedermiddel worden standaard ingelezen. Indien u een analyse heeft, kan u deze cijfers gaan aanpassen. Ik geef het voedermiddel een eigen naam, bijvoorbeeld aankoop februari 2022. En belangrijk, je moet het ook een kostprijs geven. Ik heb deze gerst aangekocht voor €324 per ton product. U ziet naast de kostprijs die u betaalt als veehouder ook de voederwaardeprijs en de marktprijs. De voederwaardeprijs zegt mij wat de intrinsieke waarde van dit voedermiddel is, wat het mag kosten. De marktprijs zegt mij wat de huidige actuele prijs is in Nederland. U ziet op dit moment dat ik ruim meer betaal dan de marktprijs
en dat ik zelfs boven de voederwaardeprijs zit. Dus daar moet ik rekening mee houden. Ik kan dit voedermiddel opslaan en dit verschijnt automatisch in mijn lijst aangekochte voeders bij de enkelvoudige krachtvoeders. Naast enkelvoudige krachtvoeders zie ik in deze lijst ook vochtige bijproducten, ruwvoeders, mengvoer dat ik aankoop, additieven en eventueel mixen. Elk voedermiddel heeft dus een kostprijs, dat is zeer belangrijk. Wat betreft die kostprijzen is er nog een handige submodule in de voermanager en dat zijn de marktprijzen. Klik ik hierop, dan krijg ik een overzicht van de meest courante voedermiddelen die worden gebruikt in de melkveehouderij. Deze data wordt automatisch gesynchroniseerd op dagniveau vanuit boerenbusiness.nl. Zo zie je bijvoorbeeld die gerstemeel die ik daarnet had aangemaakt hier terugkomen met zijn huidige actuele marktprijs van €287 per ton product. Ik zie daarnaast ook die voederwaardeprijs en ik zie dit percentage. Als de marktprijs lager zit dan de voederwaardeprijs, dan is het een gunstig voedermiddel en dan zie je ook gereflecteerd in dat percentage dat 90% is en dat daarom groen gekleurd is. Ik kan zelfs doorklikken op dit icoontje en dan krijg ik het prijsverloop van dat gerstemeel over de tijd. En dan zie je dat dat sterk onderhevig is aan marktschommelingen. Naast prijzen voor enkelvoudige krachtvoeders zie ik daarnaast ook prijzen voor bijvoorbeeld vochtige bijproducten, zoals bijvoorbeeld een bierbastel of een bietenperspulp die heel courant gebruikt worden. Verder naar onder zie ik ook ruwvoermarktprijzen, bijvoorbeeld snijmaïs, de graskuil. En finaal zie ik ook de prijzen van de standaard mengvoerbrokken. Goed, we hebben de mijn voeders toegevoegd. We kunnen altijd een uitstapje maken naar die marktprijzen. De volgende stap in de voermanager zijn de rantsoenen. Klik ik op de rantsoenen, dan zal ik eerst moeten kijken in welke voergroep ik een rantsoen wens te berekenen. In dit demobedrijf heb ik 1 melkgevende groep, 1 groep transitie of droge koeien en 2 groepen jongvee. Ik klik door naar de groep melkgevende koeien en kom dan op deze pagina. Binnen die groep kan ik verschillende rantsoenen gaan maken. Er is altijd 1 actief rantsoen. Het actief rantsoen wil zeggen, dit is het rantsoen dat u momenteel in de praktijk voert en dat gekoppeld is aan de voerlijsten. Wenst u een idee uit te werken, dat kan dat uiteraard ook. Dan kan u een nieuw concept gaan toevoegen via deze knop. Belangrijk is dat u regelmatig naar de instellingen van die voergroep kijkt. Het zijn deze cijfers die gaan bepalen wat de achterliggende voederbehoeften van die groep zijn. Wil je bijvoorbeeld een rantsoen uitrekenen voor een groep koeien die 30 kilogram melk geeft, dan zou ik dat hier kunnen aanpassen en dan gaat de achterliggende streefdoelen automatisch aanpassen. Nu, ik houd hem in deze demo op 32 kilogram. Klik ik door naar het effectieve rantsoen, dan zie ik deze pagina. Zoals u kan zien is die enorm visueel opgebouwd om direct het nodige inzicht te verschaffen. Kijk ik hier aan de rechterkant op deze afbeelding, dan ziet u dat FarmDesk werkt met 10 kengetallen. De opname in kilogram droge stof, verder hebben we de VEM, de FOS, de DVA en de OEB en de echte analytische waarden ruw eiwit, ruwe celstof, zetmeel, suiker en vet. Wenst u een korte opfrissing over wat al deze kengetallen betekenen? Via deze infoknop krijgt u in een kort en krachtig beknopt overzicht de nodige uitleg bij de verschillende kengetallen. In deze visuele weergave zie ik onmiddellijk dat mijn ruw eiwit aan de onderkant zit en mijn OEB ook te laag is. Klik ik op bewerken, dan kan ik nu in de lijst van voedermiddelen aan de linkerkant de nodige aanpassingen gaan doen om mijn rantsoen theoretisch gezien meer in balans te krijgen. U kan ook altijd doorklikken op de knop Bekijk details en dan krijgt u van elk voedermiddel de bijhorende voederwaarde. Wil ik mijn ruw eiwit gaan opkrikken, dan kan ik zien dat in dit rantsoen sojaschroot de component is die het meeste ruw eiwit aanbiedt. Zo zou ik hier in deze lijst bijvoorbeeld 300 gram soja kunnen toevoegen aan dit rantsoen. En dan ziet u dat mijn ruw eiwit hier omhoog klimt, maar dat mijn OEB nog altijd aan de lage kant is. Doe ik daar nog 300 gram bij, dan ziet u dat alle voederwaarden netjes in het groen zitten. Naast de technische score op vlak van de voederwaarde krijgt u daarnaast ook inzicht in de te verwachten VEM- en DVA-melk. Dus de te verwachten melk vanuit de energiekant
en de te verwachte melk vanuit de eiwitkant. Het is altijd de bedoeling om deze min of meer in balans te hebben. Daarnaast zie ik ook de te verwachte voerkost. Dit is uiteraard niet uw werkelijke voerkost. Deze wordt in FarmDesk berekend in de prestatiesmodule, maar dit is een te verwachte voerkost op basis van de te verwachte melkproductie en op basis van de opname vanuit het rantsoen. Dus eten uw koeien effectief deze kilogrammen op, dan zal de verwachte voerkost €12,92 zijn. Ik ga dit rantsoen opslaan en dan brengt me dat automatisch naar de laatste module, de voerlijsten. Een rantsoen is en blijft een theoretische oefening. In de praktijk zal dit rantsoen elke dag opnieuw voorgeschoten moeten worden aan uw totale veestapel. Binnen de voerlijstenmodule komen we opnieuw mijn verschillende voergroepen terug. Ik klik door op de groep melkkoeien. Op deze pagina gaan we bijhouden wat uw ganse koppel melkgevende koeien zal opvreten op dagniveau. Voor het grootste deel bestaat dit uit de laadlijst. Dit zijn de voedermiddelen die in de mengwagen gaan. Daarnaast is er optioneel ook vers gras op het moment dat uw koeien gaan beweiden en is er optioneel ook individueel krachtvoer. Op mijn demobedrijf wordt er momenteel niet aan beweiding gedaan en vreten mijn koeien op dagbasis 265 kilogram brok in de robot. Die laadlijst kan ik ook verder gaan bewerken. Stel, ik heb vandaag 2 koeien meer aan de melk, dan kan ik zeggen dat dit cijfer naar 108 moet. En dan worden de kilogrammen van elke component automatisch herberekend. Ik kan ook mijn laadvolgorde gaan aanpassen. Zo kan ik zeggen dat water bijvoorbeeld als laatste in de mengwagen moet. Dit is natuurlijk een proces dat u niet elke dag opnieuw aan de computer gaat doen. Daarom hebben wij ook hard geïnvesteerd in de FarmDesk-app, waarmee u dit proces van het laden van een mengwagen eenvoudig kan doen. Ik ga deze voerlijst opslaan. En zo heb ik een afdruk van wat er vandaag effectief gevoerd is aan mijn koeien. In FarmDesk zit een kalender, dus elke voerlijst wordt dag per dag bijgehouden. En dit zal straks de basis zijn om in de prestatiesmodule de nodige kengetallen zoals voerkosten, voerwinst, voerefficiëntie en dergelijke meer te gaan berekenen. Hopelijk heeft deze video geholpen om de module beter te begrijpen. Heeft u verder nog vragen, dan kan u uiteraard altijd terecht bij uw seed-to-feed adviseur of rechtstreeks met ons contact opnemen via de FarmDesk chat. Bedankt voor het kijken.